Het is mei 2021 en we bevinden ons in een appartementsgebouw te Schaarbeek. Hier komt op het gelijkvloers en de eerste verdieping een Basic Fit. Voor de afwerkingsfase wordt eerst de akoestiek nog onder handen genomen. Waar dat aspect in fitnessruimtes vroeger eerder verwaarloosd werd, wint het nu steeds meer aan belang. Het eigene aan fitness in vergelijking met andere commerciële gelijkvloers en appartementsgebouwen is dat er veel geluid geproduceerd wordt. Niet alleen stemgeluiden, muziek, maar vooral het geluid van die vallende gewichten is een grote uitdaging bij een fitness. De gebouwen die zijn daar niet op berekend, dus die grote gewichten geven een enorme impact op de vloer. Die maken lawaai in de ruimte waar de gewichten vallen. Dat is niet noodzakelijk het probleem. Het zijn de trillingen die zich in de structuur van het gebouw voortzetten en in de hogerliggende appartementen als geluid ervaren worden. En dat probleem hebben we hier moeten oplossen. Hoe doen we dat? Voornamelijk door trial and error. Dus er zijn onvoldoende rekenmethoden om dat in theorie te doen. Dus we komen in het gebouw. We gaan een aantal verschillende vloeropbouwen uitleggen op de plaats waar de fitness komt en dan een typisch gewicht laten vallen, zoals in het normale gebruik van de fitness, op die verschillende testopstellingen. En gelijktijdig wordt dan in het appartement hierboven het geluidsniveau opgemeten een aantal keer. En op die manier zien we al die piekjes in het geluidsniveau hierboven en kunnen we proefondervindelijk bepalen wat de meest aangewezen vloeropbouw is in die constructie van het appartementsgebouw. De grootste stoorfactors zijn niet de achtergrondgeluiden die stabiel blijven, maar wel de vallende gewichten die pieken in de decibels veroorzaken. Een klassieke zwevende dekvloer zou die niet opvangen. Er is een geoptimaliseerd systeem nodig, dat hier door CDM Stravitec voorzien wordt. CDM Stravitec levert al sinds 1951 akoestische oplossingen en werkt in heel Europa samen met Basic Fit, wat zo een uniforme dienstverlening garandeert. Doordat CDM van bij het begin bij dit project betrokken was en samen met het akoestisch bureau de situatie analyseerde, kon per zone de ideale vloeropbouw bepaald worden. Die berust telkens op hetzelfde basisprincipe. Om de trillingen goed te isoleren gaan we gebruik maken van een massa-veer-massa-systeem. Een veer bestaat in dit geval uit een rubber elementje, een rubberpad zoals we dat noemen. Die is geschoven in deze veerregel en de bedoeling is dat deze veerregel op de grond wordt gelegd, de basisvloer, en daarop wordt dan een massa gemonteerd. Helemaal bovenaan is ook nog een impactlaag voorzien, zodanig dat de energie ook geabsorbeerd wordt door een trillingsdempende mat helemaal bovenaan. Maar de lage frequenties die worden dus voornamelijk opgevangen door de componenten die ik net heb uitgelegd. Zo zal de vrije gewichtszone een dikkere opbouw krijgen dan de standaardzone, waar bijvoorbeeld gestretcht wordt. Op het gelijkvloers is er een bijzondere situatie, aangezien de garage in de ondergrondse verdieping niet tot de geïsoleerde bouwschil behoort en er dus thermische isolatie in de vloer voorzien moet worden. Daarom komt de opbouw hier een stuk hoger dan op de eerste verdieping. Dus dit is een vrij uniek zwevend vloersysteem in dat opzicht dat wij ons moeten schikken naar de thermische isolatiewaarde van deze vloer ook. En dat betekent dus dat je een pakket hebt, een mineralen wolpakket van toch wel 21 centimeter dik, waardoor we, om dat te behalen, deze balken moeten aanbrengen op ons zwevend systeem. Onze veerregels die worden daardoor een heel stuk hoger. Dat is een uitdaging om dat ook wel stabiel te krijgen. Vandaar dat het vloerpakket een heel stuk hoger is dan de standaardvloeren die wij normaal gezien maken, om specifiek te voldoen aan die EPB-wetgeving, dus de thermische isolatie mee bepaalt. Dat hier voor de vloersystemen van CDM Stravitec gekozen is, ligt niet enkel aan hun akoestische performantie en de aanpasbaarheid in functie van de sportactiviteiten. De systemen zijn daarnaast namelijk ook heel licht en gemakkelijk te installeren. En belangrijker nog, het is een wegneembaar en dus circulair systeem. Je kunt het demonteren en elders hergebruiken, wat van pas komt voor een bedrijf als Basic Fit, dat voornamelijk ruimtes huurt. Zo wordt deze installatie een wel heel duurzame investering. Wens je meer te weten te komen over de gebruikte systemen? Surf dan naar de website en ontdek een ruim aanbod aan akoestische oplossingen voor specifieke doeleinden.